Record het. Goeiedag, welkom. Dit is een live uitzending vanuit de studio's van DTV op deze mooie dag. Nou, welkom. We hebben dus dan vandaag weer de informatie voor u, de actualiteiten. Maar we zullen dus dan natuurlijk nu op dit moment praten met NPS-parlementariër. Dat is de heer Ivanildo Plein. We hebben een open politiek gesprek met hem om te kijken hoe hij dus dan kijkt naar de algemene politieke situatie in ons land. Welkom erbij, meneer Ivanildo Plein. Hoe gaat het met u? Ook van mijn kant een van harte goedemiddag. En naar de kijkers ook en de luisteraars. Wat moet ik zeggen? Het gaat niet goed, want als het niet goed gaat in het land, gaat het niet goed met mij. Ja. En met mij zoveel anderen. Inderdaad. U zegt het gaat niet goed met u. Ik wil u vragen, wat is uw kijk op de algemene politieke situatie in Suriname? Op dit moment heel slecht. Ja, ik heb in mijn periode hier op aarde heb ik, nu dat je in een bepaalde levensklasse zit, ja, leeftijdsklasse, sorry, dan zeg je van, weet je, dit heb ik niet gekend. Ja? Ja. We hebben dus dan, als we even kort terug moeten gaan naar toen ik geboren ben, in de jaren 80er jaren, was het natuurlijk ook een probleem. Maar dan hebben we daarna gehad een beetje rustig vaarwater. We hebben in 96 weer een beetje jugu-jugu gehad. Maar toen waren natuurlijk je ouders verantwoordelijk voor. Ja. Voor alles wat op tafel gebracht werd. Zij hebben geklaagd, want de situatie was niet goed. En we hebben daarna een periode gehad waarbij heel moeizaam de stabiliteit weer op gang gebracht is
geworden. En dan hebben we weer een periode gehad van verval. Daar heb je dan gehoopt dat het beter zou gaan met Suriname na die periode van een val. Maar ja, dat is niet waar. De nieuwe regering, meneer Santokki, in 2020 ja. Zijn ze dus dan, hebben ze een intrede gedaan, de Mabotaki. En de NPS was erbij. Ja. Jullie hebben hoeveel jaren gezeten? Drie. Ongeveer drie jaar hebben jullie mee geregeerd. Ja. Hoe kijkt u naar die periode? Het waren woelige periodes. Trouwens, u heeft ook gezien dat de fractie van de NPS gewoon een kritische houding op nahield richting die regering. Omdat wij één ding hebben, dat is dat niet omdat je in de regering zit, dan is het ja en amen, dan ben je een volger. Nee, dat zijn wij niet. Ja? Waar het verkeerd gaat, gaan we duidelijk aangeven van nee, dit kan niet, dit moet anders. Maar ja, u begrijpt, wij zitten niet aan het stuur. Ja, en we hebben een aantal keren onze opmerkingen gemaakt, kritische nootjes gemaakt, maar het mocht niet baten, men ging ongestoord verder. En dan zeggen we, wij willen geen aanhangsel zijn van de regering, wij willen niet als volger dienen, we willen duidelijk een bijdrage leveren. En als dat niet kan, dan houdt het op voor de NPS om deelgenoot te zijn van die regering, en dat is duidelijk. Ja, maar had het te maken met het aantal zetels dat jullie hadden? Dat zou ook kunnen, want uiteindelijk werden er steeds opmerkingen gemaakt van ja, wij hebben dus meer zetels, dus de andere politieke partijen, 20 zetels, 10 zetels, etc. En eigenlijk hebben we jullie niet nodig, ja. Maar we zien ook de politieke realiteit, dat er bepaalde momenten zijn geweest dat de NPS quorum heeft moeten verlenen met die drie zetels die ze hebben. Ja, ja, ja? Ja. Dus ik vraag me af, we praten groot, maar in de realiteit doen we klein. Ja, maar toch de prestatie van de NPS binnen die drie jaren, straks komen we op specifieke vlakken, maar over het algemeen, hebben jullie iets eruit kunnen halen? Hebben jullie toch tenminste iets kunnen betekenen voor Suriname in de drie jaren met alle tegenwerkingen aan Kassel en Bekisi? Hebben jullie iets kunnen betekenen? Ja, moet ik zeggen. Op enkele fronten, maar natuurlijk is het heel weinig, want net wat ik heb aangegeven, je probeert het te duwen in een bepaalde richting, maar de politieke realiteit is anders dan dat je dan maar drie zetels hebt en mensen vonden van het moet anders. Een duidelijk punt dat we hebben aangehaald was dat van die grondconversie, waarbij ik zelf in de commissie zat en ik heb dus mijn kritische noot gemaakt en natuurlijk is het niet in goede aarde gevallen bij de toenmalige partners, ja. Want het standpunt van de NPS, dat wordt kenbaar gemaakt. En als dat niet kan, dan houdt het op. Oké. Maar nu wat specifieker. Er is echt niet zoveel gesproken over het ministerie van Ruimtelijke Ordening, hoor. Daar ging het wat rustig. Ja. Maar het ministerie van Onderwijs, daar hebben mensen hun kritiek op. Ja. Ik heb gisteren of nee, zaterdag nog had ik twee gasten hier in de uitzending. Mm-hmm. Ze hebben echt hun mening uitgesproken over de minister. En NPS natuurlijk, wanneer het gaat om onderwijs. Ja. En duidelijk wordt naar voren gebracht dat de NPS, in dit geval de minister, een slechte job heeft gedaan. Men is zo ver gegaan om te zeggen, de slechtste minister die wij ooit hebben gehad op onderwijs. Dat zegt wel heel veel over de NPS. Dus dat is uw mening, ja? En als ik dus inderdaad uw programma heb mogen beluisteren, dan zeg ik dat als de persoon die dat gezegd heeft, zeker een gewezen minister is geweest van onderwijs, en die zelfs aangaf dat ik, althans mijn bedrijf, laat me het goed zeggen, want er is een verschil, ja? Mijn bedrijf, niet vanaf 2013 bezig is geweest, dat zegt het zelfs iets over jou als een gewezen minister. Want er zijn zaken waar je handtekening onder plaatst richting de Raad van Ministers. Je maakt een raadsvoorstel en je moet het daar bepleiten. Mm-hmm. En als je de zaken daar bent gaan bepleiten zonder om te zien dat het bedrijf van meneer Plein, waar hij leiding aan geeft, niet erbij zit,
Ja, maar meneer Plein kreeg de resuur. Dan zegt het eigenlijk iets over jou als gewezen minister. Maar goed, ik ga niet aan iemands mening komen. Want nee, maar over dat stuk. Hè. Ik heb meneer Penu ook gesproken, want ja. ik belde met u daarover. Ja. En hij gaf me aan van, weet je wat, ik heb de naam van meneer Plein nooit gezien. Je gaat meneer Plein niet zien, want meneer Plein... Daarom zegt hij van, hij weet niets van meneer Plein. En dat is toch terecht dat hij zegt dat hij niets weet van meneer Plein. Nee, maar als je dat onderwerp aansneedt en je gaat daarop in, dan moet je zeggen van, ik heb meneer Plein zijn naam niet gezien, waarschijnlijk zit hij onder een bedrijf. Want als persoon kan meneer Plein niet deelnemen aan bedrijfsactiviteiten. Ja, het is een bedrijf, een rechtspersoon die deelneemt aan activiteiten van een ministerie en zelfs van bedrijven. Dus zo moet het geformuleerd worden, want ik wil niet een situatie hebben waarbij mensen met steekspelletjes komen. Dat wil ik niet. Dus daarom denk ik dat het goed is om van uw medium gebruik te maken om dat toch goed te kleren. Ja. Dus goed. Dus het is de mening van de mensen, daar kom ik niet aan. Iemand mag een mening hebben. Je moet het onderbouwen. Wat zijn de zaken, wat zijn de criteria welke de mensen hebben aangedragen? Misschien kunt u me daarover wat vertellen, meer vertellen. Ja. Wat u heeft geluisterd naar het programma. U heeft gekeken naar het programma. Ja, klopt. En u heeft zelf gehoord wat ze gezegd hebben. Ik heb niet alles kunnen volgen. Ja? Ik heb dat stukje kunnen volgen. Men had het over het invoeren van dat van doorstromen. Ja. En dat heeft het onderwijs helemaal gecrashed, met andere woorden. Ik zou niet zeggen gecrashed. Eigenlijk moeten we kijken wat buiten de grenzen van Suriname gebeurt. Mm-hmm. En op zich is het doorstromingsproces, het beleid, eigenlijk niet iets slechts. Maar waar het meer om gaat, is, of waar het meer om ging, is hoe ga je het uitvoeren? De implementatie ervan. Ja, want als je zegt, je gaat dat doorstromingsbeleid uitvoeren, dan moet je inderdaad proberen alle neuzen in die richting te laten wezen. En waarschijnlijk is daar toch wel iets minder gedaan, waardoor er een zekere mate van ruis. Of helemaal niets gedaan. Dus ik denk dat er wel hier en daar wat voorlichting gegeven is, maar onvoldoende. Ja, daarom zeg van, dan ga je hebben dat er ruis ontstaat. Mensen gaan het niet begrijpen. Mm. Leerlingen begrijpen het niet, leerkrachten begrijpen het niet, en het de ouders begrijpen het niet. Dan begrijpt u dat er een spanningsveld gaat ontstaan. Ja, dus op zich is het niet iets waarbij men afwezend zou moeten staan tegenover. Ja, het is, we moeten proberen de mensen op lijn te krijgen en ze precies uit te leggen wat de voordelen zijn en eventueel als er nadelen ook zijn. Ja, want u begrijpt dat als een leerling door kan stromen, kijk naar de leeftijd van dat kind, uiteindelijk dat kind toch wel een bepaalde fase heeft meegemaakt en heel snel op een bepaald binnen de maatschappij kan komen. Maar natuurlijk moet je ook zeggen van, het moet ook niet zo zijn dat je gratis overgaat, want dat is duidelijk aangegeven door de toenmalige minister. Het is geen gratis overgaan. Mm-hmm. Ja? Dat is het ook niet. Ja. Dus eigenlijk denk ik dat daar inderdaad wat manco's waren. U noemt het manco's? Ja. Niet geblunderd? Nou, ik zou dat woord niet gebruiken, blunder. Omdat blunder iets is waarbij je zegt van, het heeft een behoorlijke schade teweeg gebracht. En bijna zou je het niet meer kunnen oplossen. Ja? Maar goed, het is nog net verder bekeken, geëvalueerd. Ik weet niet hoe de huidige minister daarover denkt. Dat hoor ik wel. Ik dacht dat hij heeft aangegeven dat het dan terug gaat naar het oud systeem. Ja. En dat hij het systeem gaat evalueren. Mm-hmm. En dus je ziet dat de huidige minister zelf niet zegt van, we wijzen het af. Ja? Maar hij zegt van, goed, laten we de klok even terugdraaien en dan gaan we dan evalueren. Verder evalueren en kijken hoe of wat. Vindt u dat minister Levens een betere job had moeten doen? Had kunnen doen. Ja, want als u zegt moeten, nee. Wat had kunnen doen. Waarom ik zeg had kunnen doen? Er zijn beperkingen. Ja? En het is niet iets waarbij een minister alleen bepaalt. Ja, het is een regeringsbeleid dat uitgevoerd wordt. En daarom zeg ik, wanneer men praat en wanneer men kritiek levert over het doorstromingsbeleid, het is een beleid dat afgesproken is binnen de regering. Het is niet de minister die plotseling plotseling is verschenen en gezegd heeft van, luister nou, dit is wat ik ga uitvoeren. Het komt vanuit de regering. Het werd gedragen door de regering. Mm-hmm. Maar
wanneer je bezig bent met het uitzetten van het beleid, dan heb je ook financiële middelen nodig. En daar zijn er wat beperkingen. Ja? Ja. Natuurlijk is het zo, ik heb ook mijn collega van de ABOP mogen beluisteren, waar hij zegt van, er is vaak genoeg ook een spanningsveld wat betreft het geven van financiële middelen om een aantal zaken te doen. En dan kun je een minister niet afrekenen op basis van dat het beleid niet is uitgevoerd. Ja, ja, ja? Ja, ja. Als je de minister alle tools geeft en het wordt niet goed uitgevoerd, dan zeg ik dat je de minister verantwoordelijk voor kan stellen. Maar we kennen dat systeem waarbij middelen, financiële middelen, niet echt op tafel kwamen. En dat zorgde ervoor dat uiteindelijk niet alles gedaan kon worden. Mm-hmm. En dan ga je natuurlijk hebben dat mensen gaan klagen. Dus daarom zeg ik van, ze had een betere job kunnen doen, ja. Maar er zijn beperkingen. Ja, maar in COVID-tijd had men dat moeten invoeren. COVID is een moeilijke tijd geweest. Ja. Mm-hmm. Je kan niet zoveel doen. Mm-hmm. En je voert een systeem in. Ja. Dat een beetje niet zo makkelijk is als alle andere systemen. Klopt. En ook nieuw is voor Suriname. Klopt. Had men niet anders moeten denken op dat stuk? Ik weet niet wat de timing was van de regering. Dat moet ik eerlijk zeggen. Ik weet echt niet wat de timing was als in principe inderdaad dat al was besproken. Dus daarop kan ik onvoldoende antwoord geven. Ja, ja. Maar het zou wel belangrijk zijn om het in die periode inderdaad uit te voeren. Ja. Ja? Ja. Maar goed, er zijn nog heel wat zaken gezegd over minister Levens. Ja. Ook het zetten van mensen thuis. Van kaders. Okay. Ik heb meneer Rusland gevolgd in het parlement. Was toch gewoon een jugu-jugu tussen hem en, hoe heet hij? Meneer Yogi. Ja. Maar ik wil komen op het stuk van het plaatsen van mensen thuis. Ja. Toch? En meneer Rusland had er moeite mee dat er zoveel NPS'ers thuis zijn gezet. Dus u heeft het over de huidige minister? De huidige minister, minister. Ja, omdat u zei mevrouw Levens. Dus Ori. Ja. Maar, meneer Pernay bijvoorbeeld, die zegt van NPS moet rustig blijven. NPS moet stappen in mevrouw. Mm-hmm. Want jullie hebben hetzelfde gedaan. Jullie hebben ook heel wat mensen thuis gezet. En als het nu weer gebeurt, dan moet je wel rustig zijn. Zet u het op de weegschaal, ja, met het aantal mensen dat de NPS vanwege verschillende beleidsinzichten heeft gezegd van luister nou, we gaan iemand anders in de plaats zetten, vergelijkt u het aantal met wat er nu gebeurt. Ja. Ja? En laat me gelijk aangeven dat er mensen gelaten zijn op hun posten. Ja? Omdat wij vanuit de NPS zeggen, voor ons maakt het niet uit van welke politieke partij je komt, maar als je die job kan doen, dan gaan we je laten. Maar als inderdaad blijkt dat er een paar zaken zijn die niet zo goed gaan, dan gaan we inderdaad moeten vervangen. Want we gaan niet de persoon op de post laten. En dan gaat het om gemeenschapsgeld, het gaat om slansgelden. Het gaat om dat niet correct wordt benaderd. Dat kan niet. Ja, dus op grond daarvan zegt de NPS van hier gaan we dus dan wat enkele mensen te wijzigen. Maar dat zijn en vervangen met NPS'ers? Dus dat één. Maar niet alleen NPS'ers zijn geplaatst op het ministerie. Ja. Want ik ben zelfs voorzitter van Paramaribo en daar moet je de meeste mensen kennen en gelooft u mee. Ik kende bepaalde mensen helemaal niet. Ja, en ik heb ook navraag gedaan en mij werd direct gezegd van, nee, de persoon hoeft geen NPS'er te zijn om de persoon daar te plaatsen. En ik zeg terecht, ik vraag alleen maar, dus natuurlijk weten hoe of wat. Dus het gaat niet alleen maar om NPS'ers die geplaatst zijn op posten, dat klopt totaal niet. Dat klopt totaal niet. Ja, gelooft u mij, ik heb zeker 2 of 3 OD's binnen zien komen op het ministerie. Mm-hmm. Maar in een zandding. Geen NPS'ers. Dus dat klopt totaal niet. Begrijpt u? En ik zeg, als je mensen weghaalt in je plaats kader, dan zeg ik oké. Ja. Maar we moeten ook de andere zijde van de medaille gaan bekijken. Want het steeds weghalen van mensen kost ons land alleen maar te veel geld. Klopt. Want je betaalt voor diezelfde post, voor dezelfde werkzaamheden, betaal je eigenlijk 2 tot 3 tot 4 tot 5 mensen enzovoort. Klopt. Begrijpt u? Klopt. En daarom heeft de NPS gezegd, we gaan er heel zuinig mee omgaan. Want we hebben ook mensen gelaten die niet behoren tot de NPS-geleden. Ja.
Die mensen zitten tot nu toe. Ik weet niet wat de huidige minister gaat doen met die mensen, maar dat is des minister. Maar we hebben ze gelaten. Dus dat klopt niet. En heel wat NPS'ers zijn nu thuisgezet. Dus heb ik dus kunnen volgen. Ja, en dat is jammer. En waren die kaders? Ja, kader. NPS gaat kader naar voren schuiven. Ja, het zijn mensen vanuit het onderwijsveld, mensen vanuit het economisch veld. Mm-hmm. En zo kunnen we verder gaan. Maar meneer Podu zegt ook terecht van, hey, wat nu is geplaatst. Ja. Het is veel erger dan wat daar was. Dus eigenlijk begrijpt u dat wat ik hier aangeef, dat het correct is. Ja. Ja, dat het correct is. U kunt eigenlijk de namen van alle directeuren, onderdirecteuren op een rijtje plaatsen. Dat gaat u zien. En dan moet u de achtergronden van de mensen even nagaan. Dan gaat u zien wie de mensen zijn. Dat is één. Ja. En dan moet u ook even kijken naar de mensen die er toen waren. Even ook op een rijtje plaatsen en kijken wie waar gevangen is. Dan kunt u zien het aantal mensen dat de NPS vervangen heeft. Versus het aantal mensen dat nu vervangen zijn geworden. Ja. En ik heb er geen problemen mee. Ik heb er één ding. Als je mensen zet die beter zijn dan de mensen die er een paar weken terug nog aan zaten. Geen probleem. Ja, het gaat allemaal om Surinamers. Ja, en ze moeten allemaal een bijdrage leveren. Ja. Maar ik zeg, hou rekening met één ding. Wanneer je mensen weghaalt, hou rekening dat je ze zuiver weghaalt. En niet onder, hoe zou men het kunnen zeggen, drogredenen en mensen beschuldigen en misschien zelfs mensen beledigen. Dat moeten we niet hebben. Ja, dat moeten we niet hebben. Oké, maar de minister zegt ook, die mensen zullen weer worden geplaatst binnen het ministerie. Maar denk ik ook van, je trekt me aan voor een bepaalde job. Ja. En dan zeg je me van, ik moet ergens anders gaan waar ik waarschijnlijk niet. Ik bedoel, staat niks voor dat. Dus, hoe zullen de mensen van NPS daarmee omgaan? Want ik dacht aan dat ding toen ik zei van, dus natuurlijk denk ik dat die gesprekken nog niet gevoerd zijn. Dus ik kan nog daarover niet zoveel zeggen. Mm-hmm. Maar ik kan me voorstellen van, als ik ik heb gesolliciteerd, ik ben binnengekomen, ik ben dus dan directeur of onderdirecteur van financieel beheer. En ik word geplaatst om bij algemeen vormend onderwijs daar iets te doen. Ja. Is niet in mijn straatje. Het is niet mijn deskundigheid. Mm-hmm. Ja. En dan moet je me dan niet daar plaatsen om me daarna weer af te rekenen op het feit dat ik daar desfunctioneer. Dat kan niet. Ja. Ja. Ik heb mijn woorden weggehaald. Dat is werkelijk zo. Maar ja. ik heb mensen gehad die anoniem willen blijven. Ja. En ze hebben me heel wat zaken gisteravond en vanavond, vanochtend nog doorgestuurd. Ja. Die ik nog moet gaan behandelen. Maar ik wil het toch wel gooien hier. Het beroepsonderwijs bij Minof zit op dit moment plat. Niet alleen die afdeling. Gelooft u mij? Ik heb hier informatie waarbij men aangeeft dat bijna iedereen is weggestuurd. En het draait gewoon niet. En deze afdeling is een bijzondere afdeling binnen het onderwijs. Hoe gaan jullie ermee om? U heeft gehoord. Dus het gaat niet alleen maar om beroepsonderwijs, maar nog meerdere afdelingen. Ik heb één ding geleerd in mijn carrière als leider. Wanneer je mensen weghaalt, heb je alvast iemand die meeloopt. Ja. Ja? Die de ervaring gaat opdoen om dan de plek over te nemen. Want wanneer je nu iemand weghaalt en je plaatst een andere persoon, ontstaat er een vacuüm. En gelooft u mij, het ambtelijke is anders dan in een bedrijf werken. Het ambtelijke heeft veel meer papierwerk. Je zal rekening moeten houden met veel meer zaken. Betaling bij een bedrijf gaat binnen een dag. Maar betalingen bij een overheidsinstelling duurt maanden, zelfs jaren. Ja, ja. Want we praten over beroepsonderwijs. Maar we hebben ook gezien dat er dat schoolvervoer gestaakt heeft. Ik heb begrepen dat ze pasgeld hebben ontvangen. Ja, ja, ja. Ja, maar het proces om te komen tot zou eigenlijk eerst aangeleerd moeten worden. Zodat wanneer de nieuwe persoon overneemt, dat er eigenlijk alles gewoon vlot verloopt. Ja? Maar jammer. Ziet u dit als rancune? Ik zou dat wel zeggen. Ja? Net wat ik heb gezegd, je gaat iemand niet overnight weghalen. Ja? Je gaat iemand laten meelopen. Ja, maar wanneer de persoon weggaat en je zet iemand anders,
dan vraag ik me even af en ik zeg van, ja, we zitten in een politieke, een politiek veld. Misschien praat jullie te hard veld, en men gaat niet zeggen van, oké, maar wat ik begin dus met pluralisme af doen. Dus. Dat zou oké, misschien moeten jullie minder luid praten. Nee, dat gaan we niet doen. Ja, want we gaan niet stilzitten en niet praten om dan te zeggen, we moeten onze mensen op de post te laten. Dat houden we niet van Suriname. Dan kunnen we die club sluiten. Ja. Ja, dat kan niet. Ja, we gaan onze kritische nood blijven maken in het belang van land en volk. En als men het niet leuk vindt, zo be it, dan is het hun zaak. Ja, en dan nog hoor je de kritiek van meneer Yogi dat mevrouw Levens en meneer van ruimtelijke ordening, hoe heet hij weer? Silvano, ja. die zijn nog steeds geaccommodeerd. Waarover praat de NPS? Zijn niet als NPS in de functie van via de NPS daar geplaatst? Als de president vraagt dat ze een bijdrage kunnen leveren en ze gaan ervoor, dan ligt het aan hun. Dat is niet vanuit de NPS. Ja, dat is niet vanuit de NPS. Maar men neemt aan van de NPS is eruit gezet, of tenminste, de NPS heeft zelf besloten om eruit te gaan. Mind you, ze hebben ook gezegd, er zijn nog wat directeuren, onderdirecteuren op het ministerie van Onderwijs. Yeah. Moeten die mensen dan niet weg? Je kunt als ambtenaar niet zeggen van, omdat de minister weg is, ga ik weg. Dat ligt aan de minister om te zeggen van, je moet weggaan. Hetzelfde ook bij de ministers. Als de ministers vinden, en dat geeft eigenlijk iets aan, dat de ministers die de NPS naar voren geschoven heeft, dat ze deskundig genoeg zijn. Ja, en dat ze overal een bijdrage kunnen leveren. Zo benader ik die opmerking van de ministers, die gewezen ministers, die leveren een bijdrage op een ander level. Ja, dat zegt iets over ze. Zeg van, oké, je bent daar niet meer, maar je gaat ergens anders een bijdrage leveren. We moeten nu gaan denken in termen van Suriname. Ja, niet in termen van partijpolitieke zaken en hokjes. Want dat gaat Suriname niet tot vooruit, ontwikkeling en vooruit brengen. Ja. De NPS is zo'n beetje in de spotlight deze dagen. Maar natuurlijk, wanneer je in de spotlight bent, moet je dus dan ook die slagen verwachten en allerlei dingen die zullen komen. De NPS heeft op dit moment, tenminste als we kijken naar de vorige verkiezingen, hebben jullie ergens 35.000 stemmen gehaald. Met het nieuw kiesstelsel zitten jullie, met een gewone berekening, zitten jullie al bijna op een zes zetels. Ja. Hè? Zitten jullie op 6 zetels. En dat zegt heel veel. Dat is een groei. Gelooft u dat die 35.000 mensen nog bij de NPS zijn? Sure. Zeker. Dat is zeker ervan. Zeker. Wat kan zijn zuurder maken dan het is? Ik bedoel, wat er nu gebeurt, ziet de samenleving toch? Er is vergelijkend materiaal. Voordat ik even daarop verder ga, wil ik zeggen, u weet, een boom die vruchten draagt, trekt veel mensen aan. Anderen willen ervan proeven en anderen worden boos omdat hun boom niet zo bloeit. Dat is waar de man de man stond weer naar boom. Trouwen af Tessa vroeg toe. Ja, maar trouwen. Na atibrong, de mij atibrong, omdat de vindt dat de bong, nee, dus de mooie sweet voor ook toe. Je begrijpt. Maar ja, daar kunnen we niets aan doen. Maar die 35.000 mensen zijn er nog, die 35.000 mensen zijn er nog. Ja, ik moet zeggen dat heel veel mensen toch wel content zijn wat betreft de wijze hoe de NPS uiteindelijk zich toch manoeuvreert. Het is alleen maar dat het plus kan worden, want de mensen komen nu. Er is vergelijkend materiaal, we hebben de periode. Ik ga niet eens te diep terug in de geschiedenis. Ik ga het even houden op. We hebben de periode gehad van 2000 tot 2010, waarbij we vanuit 1996, 2000 zijn gekomen, waarbij er een hele economische malaise was. En uiteindelijk heeft meneer Venetiaan met natuurlijk zijn partners het zover kunnen brengen dat er een stabiliteit is bewerkstellig. En daarna hebben we gehad de periode van 2000 tot 2010, 2010 tot 2015, moet ik zeggen dat vanwege het feit dat er nog redelijk geld, genoeg geld was, dat het niet nog duidelijk was dat het eigenlijk ook verkeerd ging. Maar 2015 tot 2020, daar hebben we gezien dat het heel verkeerd is gegaan en de mensen hadden hoop dat er een verandering gaat komen. En jammer, dat is niet gekomen. Ja? 2020 tot 2023 had de NPS een bepaalde rol te vervullen. Volksgericht bezig zijn. Steeds opkomen voor de samenleving, voor het volk. Dus weten dat beide kampen
zowel de president als de vicepresident steeds weer mot met elkaar hadden. En het was steeds de NPS die een intermediaire rol probeerde te vervullen. En steeds zei van laten we niet kijken naar eigen belangen, maar laten we kijken naar het lands belang. En dan kwam het misschien niet zoveel naar buiten. Maar nu is de NPS er niet meer bij. Mm. En nu zien we duidelijk wat er gebeurt. Dus dat moet men wel vasthouden. Dat moet men wel vasthouden. Want de spanningen die er waren, die er zijn, zijn niet waar nu. De NPS probeerde steeds te zeggen, Libasani, hoe lukken ze af volk op van Oudo. Maar NPS niet demoro. Maar NPS bedekt om zich voor me vinden. Want if Asani achteraf. Nee. If Asani achteraf. En jugu. En altijd we proberen te charles komen. Dat de madak zo zijn moest escaleren. En dat dat escaleren. Dat je lukken op corrigeren. Maar even chibri-chibri, dem pa man. Hoe ben chibri-chibri? Zou ben doen, hoe ben soort de man alle jurotaki, ko luku richting a samenleving. Ja? Ko probeer do sa a samenleving af van u do. Maar uiteindelijk, doe ben taki, de man wa arti, dan sa ya bif do. Ja? Dus aan tak, NPS ben kon e tak van tak, snie. NPS e tak, asan dat no boom, dat no boom, yeah. Ou luko sa a folk ap fan ou. Dat sa MPS bed. En de man ou teki, de man ou arki. En de man ou arki. Ja? En nou, MPS no de srefi na de mindri. Da yeshi. Fa, de man ou de srefi. Ja, maar dat is in het nadeel van het volk. Dus, klopt. Maar als de MPS ook zou blijven, zou het ook ten nadele komen van het volk. Want ze zouden niet luisteren. Mm-hmm, ze zouden niet luisteren. Ze wilden niet luisteren. En ze wilden niet luisteren. Dus het is iets van, nee, luister naar dat Oudu Oussani. En nu, afvallig is hij zelf werkelijk. Ja. Om de president later voor te dragen, het moet komen vanuit de NPS, moet NPS zeker in de 15 tot 16 zetels komen. Eigenlijk met 7 zetels kan je alles. Ja, ik kan voordragen, broer. Maar om gekozen te worden, laten we het zo zeggen. Eigenlijk voor draaiskroepen, dat lukken, nou, je kan niet komen. Om de leader te zijn, klopt. Moet NPS in de 15, 16 daar ergens komen. Klopt. En dat wil zeggen dat de NPS een zodanige verschil moet gaan uitmaken. Mm-hmm. Taxima stemt op NPS voor kiezen zetels dat hij. Klopt. Maar ook dat je de partij openstelt voor andere mensen om te komen. Mm-hmm. In hoeverre is de NPS zo ver om die uitdagingen aan te gaan? Uitdagingen zoals? Uitdagingen zoals de partij echt openstellen voor mensen met tradinkie. De NPS heeft een fassie. Iedereen kent NPS. Maar op een partij zodat dat gewoon wat ghetto moet kouden kan kunnen dat heel goed op. Dus in Rusland. Dus Jarel. Dat toe zijn je doen. Samen doen. Je zoekt of niet tak over strategieën. Nee. Ik wil het openheid. Laat me aangeven dat de NPS een open deur politiek voert. Dat wil zeggen, ieder mag binnenstappen. En natuurlijk zijn er mensen die je opvangen en begeleiden door het traject heen. We zijn niet een partij gestoeld op etniciteit. We zeggen, iedereen is welkom. Ja? En natuurlijk worden hier en daar strategieën uitgezet. En dat is dus de partij die daarmee bezig is om strategieën uit te zetten. Maar ik wil het echt houden op. Iedereen is welkom die een bijdrage wil leveren aan ons land. Ja? Niet aan de partij alleen, maar aan ons land. Want dat is het groter doel dat we nastreven. Ja, voor land en volk. En als de mensen vinden van, luister, ik wil bij de NPS komen, dan zijn ze van harte welkom. De deur staat open. Gaat meneer Hellings bij jullie komen? Ik weet het niet, ik kan daarover nog niet zeggen. Ik ben, come on, ik hoor het daar buiten. Meneer Atopai, wat wil Atopai bij de NPS? Ik hoor het daar buiten, maar ik heb, heeft het nog niet gezien. Ik heb het nog niet gezien. Hij heeft niet een gesprek gevoerd met ik ze. Ik heb geen gesprek. De voorzitter heeft ook nooit een gesprek gevoerd. Ik kan niet zeggen of hij een gesprek gevoerd heeft. Waarom niet? Ik zit niet met de voorzitter aan tafel wanneer hij gesprekken voert. Dat is des hoofdbestuur. Begrijpt u? Maar als ik ben een afdelingsvoorzitter. En de afdelingsvoorzitter die neemt geen deel aan die gesprekken. Ja? Dus dat is meer desvoorzitter. Maar als we zulke figuren krijgen binnen, we weten dat die jongens best wel een grote achterban hebben. Atopai, Hellings, Gentle,
Is het alleen maar plus voor de NPS? Ja, dat zeg ik, dan krijgt NPS weer een andere boost. Dus. Die zegt met andere woorden, ze zijn welkom. Dus ze zijn welkom. Nee, ze zijn welkom. Ik bedoel, alle Surinamers zijn welkom. We gaan geen beperkingen leggen van die mag niet en die mag niet. Zolang je komt met zuivere intenties van ik wil een bijdrage leveren aan het land en aan het volk, dan ben je welkom. Ja. Waar ziet u NPS over 5 maanden? 5 maanden geef ik u. Waar ziet u de partij? Veel groter. Ja, veel groter. Ik kan niet... Ik denk dat ik dat alleen kan zeggen voorlopig. Veel groter. Veel groter. Ja? Veel groter. U wilt iemand. Hoe zou jij doen, meneer Plein? Ik heb niets te verschuilen. Ik heb geen informatie daarover. Dat is het punt. Ja, als ik informatie had, kon ik zeggen van hier, luister naar Jarl, Luguna naar zo. Maar wat gaat maken dat NPS na 5 maanden veel groter zal zijn? Wat? Mensen die komen. Ja, mensen die komen van verschillende lagen, verschillende godsdiensten, verschillende politieke partijen. Die zeggen van, hey, luister nou, ik heb de moes van de NPS gezien, ik wil een bijdrage leveren. Ik heb de geschiedenis een gevolg van ons land en we hebben gezien waar de NPS een wezenlijke bijdrage geleverd heeft. Als we kijken nu naar een jongeman die zegt van, hey, luister, ik ben nu, laten we zeggen, 25 jaar. Als ik nu, of laten we zeggen 20 jaar, in die periode van 20 naar 25 ben je bezig eigenlijk je identiteit te zoeken om uiteindelijk een leven te settelen. Ja? Mm. En wat krijg je? Als er weer een verkeerde regering komt, dan ben je daar na 25 jaar. Mm-hmm. En dat, als je weer een foute keus maakt, dan ben je 30 jaar. En dan ben je dan waarschijnlijk misschien niet echt meer in staat om te doen wat je wilde doen toen. Ja? Dus het gaat erom dat Suriname een goede keus moet maken. Ja, als er een verkeerde keus gemaakt wordt, moet u tellen plus 5. Ja, we gaan weer een andere analyse maken, eenmaal u hier bent. Het is een open politiek gesprek. De NPS zou nu op dit moment op 6 zetels zitten. Mm-hmm. Maar als we op het veld zijn, we zijn dagelijks op het veld, hoe de mensen reageren, is dat de huidige regering mm-hmm. en vooral de VAP... Mm-hmm. een terugval zal meemaken bij mm-hmm. de verkiezingen van 2005. Mm-hmm. Dat zeggen de mensen. Ik zeg gewoon, maar dat u hoort het ook. Ja, klopt. En een zware ook. Ja. ABOP, daarover twijfelt mensen nog van, de Mousaka of de Manosaka. Mm-hmm. Maar de NDP, ja. Dus de NDP kan alleen maar gaan groeien. Mm-hmm. Mm-hmm. Dan zie ik bijvoorbeeld, na de verkiezingen van 2025, zie ik een grote NPS mm-hmm. en een grote NDP. Mm-hmm. Mm-hmm. Oké. Okay. En dan weet u in welke richting ik ga. Nog niet. Hoe ziet u die samenwerking? Want eigenlijk, ik zie gewoon, ik ben geen profeet, ik zie gewoon dat als we gewoon kijken naar de analyses in de samenleving, dan zie je een grote NDP en een hele grote NPS op een gegeven moment. Okay. En dan moeten jullie gaan samenwerken. En we weten wat de geschiedenis betreft NPS, nee, we komen makkelijk samen naar NDP, dat weten we. Dus laat me aangeven dat de structuren daarover een uitspraak gaan doen. Ja, maar dat is veilig. Altijd nemen jullie het veilig om te zeggen dat de structuren dat gaan doen. Nee. Wat zegt meneer Plein? Nee, luistert u. Je moet voorzichtig zijn wanneer je iets zegt. Mm-hmm. Als meneer Plein het zegt, meneer Plein is voorzitter van een afdeling. Delingsbestuur. Bestuur. Ja, een hele afdeling. En als je iets zegt, dan heb je eigenlijk waarschijnlijk iets gezegd waar de onderafdelingen waar meneer Plein leiding aan geeft, niet achter staan. Ja? Hmm. En ik wil niet zo'n leider de geschiedenis... Ik wil niet als zo'n leider de geschiedenis ingaan. Iedereen die meneer Plein kent, weet dat hij zo democratisch mogelijk zijn zaken probeert af te handelen. Ja. Ja? Wanneer meneer... U heeft ook gezien dat ik toen dat punt kwam van in de regering blijven of uit de regering stappen, mm-hmm. dat ik heel voorzichtig mee ben geweest. Ja. Waarom? Het is lastig als je 2 pakken aan hebt, hè? Mm-hmm. 2 petten op hebt, zegt men. 1, je bent voorzitter van de afdeling, maar je bent ook parlementariër. Ja? Als parlementariër moet je vrijer zijn, maar als voorzitter van de afdeling moet je rekening houden dat je geen dingen zegt waar de onderafdelingen niet achter staan. Ja. Want de
onderafdelingen in een algemene ledenvergadering moeten een besluit nemen. Daarom heb ik gezegd, ik kan alleen volstaan met de structuren gaan bepalen. Ja, ik kan niet zeggen dat er een samenwerking moet komen tussen de NPS en de NDP. Ja, en als de structuren anders bepalen, dan wat gaat men zeggen? Maar meneer Plein heeft dat gezegd. Ja? Of niet eens meneer Plein, de voorzitter van Paramaribo heeft dat gezegd. Ja, maar leggen jullie tenminste de conclusie, of tenminste wat de afdeling gaat zeggen. Ja. Zetten jullie die hoger dan wat het volk zegt? Als het volk nu bepaalt. Ja. Bijvoorbeeld Grovu. Ja. 18 voor de NDP. Ja. 16 voor de NPS. Of het kan andersom zijn. Het kan ook anders. 18 voor de NPS. 16 voor de NDP. Ja. Toch? Mm-hmm. Het volk zegt. Je ziet gewoon direct dat dat de uitspraak is van het volk. Mm-hmm. Zullen jullie nog gaan denken als de structuren bijvoorbeeld nog zeggen van nee, we gaan niet? En dan zijn de structuren? De structuren zijn de mensen die deelnemen. Is het volk? Ja, een deel van het volk? Nou, een klein deel. Als je zou kijken naar het geheel. De structuren van NPS. Het is een klein deel. Wanneer 18 zetels binnengehaald zijn. Ja, je zit op die 18, hè? Ja, tuurlijk. We kunnen zelf gaan naar 20. Ja. Wanneer die 18 zetels binnen zijn gekomen, betekent het, laten we nemen dat een zetel ongeveer 7000 SED waard, 7000 mensen waard is, dat betekent het dat het gaat om 18 maal 7000. Duizend, ja? En dat geeft aan dat die mensen hebben gestemd op de NPS. Maar hoe hebben de mensen gestemd op de NPS? Het zijn de mensen die hebben, de mensen hebben overtuigd om te stemmen op de NPS. En daar zullen de structuren die deelgenoot van zijn, van 18 maal 7000 mensen. Maar het 26.000 mensen, maar zullen, van die 500.000. Even, zullen zeker rekening daarmee houden bij het nemen van een besluit. Maar dat zeg ik, ik kan vandaag niet erover praten. Want als ik vandaag zeg ja of nee, dan betekent het dat meneer Plein in zijn eentje heeft aangegeven, terwijl we nog niet hebben geluisterd naar die 126.000 deel, want natuurlijk, maar we hebben nog niet geluisterd naar die mensen. Dus daarom zeg ik van, ik kan niet zeggen ja, ik kan niet zeggen nee. Ik zal rekening mee moeten houden, nadat de uitslag bekend is, dan komen de structuren bijeen. Dus dat is heel belangrijk om aan te tekenen. Het is niet dat voor de verkiezingen de structuren bepalen. Nee, want er moeten vergaderingen gehouden worden met een aantal mensen om te komen tot het besluit. Ja. Begrijp je? Ja. Dus dat is wat men moet vasthouden. Uw persoonlijke mening wilt u op dit moment niet geven? Mijn persoonlijke, want het kan van invloed zijn op. En dat wil ik niet doen. Ja. Makkelijk weer in samenwerking met de VAP? Dus op dat stukje kan ik ook niet veel zeggen. Uiteindelijk zullen de structuren moeten bepalen. Maar in elk geval moet ik zeggen, als je nu kijkt wat er gebeurt, denk ik dat de samenleving zelf duidelijke signalen zal geven daarover. Het is duidelijk wat er gebeurt. Ja? Wat de VAP doet met de NPS. En dat antwoord komt zeker. Weet je waarom ik die vraag stel? Weet je waarom het leeft bij mensen. Het leeft en het kan van invloed zijn op. Ja, maar ook kijkende naar de verkiezingen van 2020. Ja. Het volk heeft 16 zetels gegeven aan de NDP, 20 aan de VAP. Het was een duidelijke uitspraak. Maar dat was structureel weer, heeft gemaakt dat ze gekozen hebben voor andere mensen of andere partijen. Dus daarom zeg ik van, in hoeverre is het besluit van de structuren, in hoeverre staat die boven dat, of die uitspraak van het volk? Dus dat vraag ik me af. Als politieke partij moet je het besluit laten nemen nadat de zetels binnen zijn. Ja. Ik neem aan dat dat ook gebeurd is bij die politieke partijen. Ja, inderdaad. Maar daar heb ik een vraag. Hoe zou het zijn als er nu een samenwerking was in de afgelopen 3 jaar, 4 jaar, dus deze regeerperiode, tussen de VAP en de NDP? I don't know. Dus daarom zeg ik van,
Het zou natuurlijk ook moeilijk gaan. En misschien zelfs moeilijker. Mm. Ja? Waarom zegt hij dat? Waarom zegt hij dat? Dus laat u mij dat antwoord verschuldig zijn. Maar ik zeg dat wat de structuren betreft, het niet een vergadering is voor de verkiezingen. Maar wanneer de uitslag binnengekomen is, dan gaan de structuren bijeenkomen en dan moeten ze dan hun achterban raadplegen, zoveel mogelijk mensen betrekken om het besluit te nemen. Ja. En dan komt men met het besluit naar buiten. Ja. Ja? En als een politieke partij vindt dat het anders moet dan wat de achterban zegt, dan moet je de consequenties weten dat er consequenties aan verbonden zullen zijn, want dan zullen mensen niet meer stemmen op. Ja. Maar dat maar 5 jaar, hè? Maar dat is echt klap dan weer wel de 5 jaar met zoveel problemen. Dat klopt, maar in elk geval heb je zelfmoord gepleegd. Als politieke organisatie. Ja, ja. Heeft de VAP zelfmoord gepleegd? Dat moet u aan hun vragen. Nee, maar wat ziet u dat? Wat zij kunnen dat alleen maar aangeven. Maar je ziet het ook toch? Als ze zelfmoord hebben gepleegd. Ik ben politicus. Je ziet het ook toch? Dus ik ga geen antwoord geven op een vraag van de VAP, want ik ben geen VAP'er. Ik ben NPS'er. Wat in een keuken borrel, daar kan ik niets over zeggen. Wat in het algemeen te zien is? Nou, dat ze het niet goed doen. Dat ze eigenlijk hun leven verkorten. Hun levensduur verkorten. Zij zoeken dat zelf. Dat is het ene wat ik kan zeggen. Maar als ze zelf worden gebleven, moet je dan vragen aan een van de andere mensen van de VAP. Maar zit u, nee, maar even eerlijk, persoonlijk. Ziet u de VAP terugkomen? In de regeermacht? Nee, ik denk het niet. Als ik zo kijk, de samenleving gaat serieus afrekenen. Met de mensen. En ik ga u zeggen, wat er ook gaat gebeuren, een politieke partij die zo gewoon blam blam met ze gaat werken, kan natuurlijk ook in grote problemen komen. Dus, ja. Maar goed, dat is des VAP. Ik ga niet op. Ga niet in een keuken. Terwijl we praten over de grote politieke partijen, nu kunnen we NPS dus dan in die groep plaatsen, ja. Vanwege het kiesstelsel. Toch? Kunnen we NPS echt in... Het is een kwestie van tijd. Ja, ja. Mm-hmm. Het is een kwestie van tijd om een grotere NPS te zien. Maar we kijken naar die grote politieke partijen. NDP, NPS, ABOP, VAP, noem maar op. Maar we moeten onze ogen dus dan ook niet sluiten voor de iets wat kleinere politieke partijen, jonge politieke partijen die opkomen. Ja. Ik vraag me af, in hoeverre jullie rekening daarmee houden? Hoe rekening houden? Rekening houden dat... ze het verschil kunnen uitmaken. Ja, maar nogmaals, kijk, als je wilt meedoen aan de politiek, moet je jezelf profileren. En ik zie nog de kleine partijen zich onvoldoende profileren. Mm, ja, enkele of enkele na hoor. Maar ze profileren zich onvoldoende en dat is natuurlijk jammer. Want je ziet hier en daar toch wel wat potentie. Maar ze komen nog niet echt goed uit de bus. En 18 maanden... of 16, 17 maanden, gaat meer een beetje lastig zijn om je binnen die 18 maanden zo snel te profileren. Ja? En zeker omdat het gaat niet om landelijke evenredigheid. Toen het echt een districtenstelsel was, ging het een beetje makkelijker omdat je kon focussen op bepaalde districten. Ja. Maar nu moet je overal gaan en moet je overal profileren. Mm-hmm. Dus dat zal natuurlijk ook... een rol spelen, maar niet zo'n grote rol, denk ik hoor. Mm-hmm. Dat vele kleine politieke partijen bij de komende verkiezingen veel zetels gaan halen. Versnippering? Dat vind ik jammer. Ah, joh, ja, dat gaat gebeuren. Dat gaat gebeuren. Dat vind ik heel jammer. Ja, want ik bedoel, de ene heeft één zetel, de andere heeft één zetel. Begrijp de andere. Het is jammer. Had je dus daar liever kunnen gaan op basis van je visie, dat je desnoods kunnen opgaan in een politieke partij. En dan had je van daaruit je krachtige boodschap kunnen geven. Dat vind ik jammer. Dat kunnen we niet meer voorkomen. En dat zegt ook iets over leiderschap. Hè? Want kijk, sommige mensen, hun ego streelt ze. Mm-hmm. Ja? Ik wil niet onder paraplu van. Terwijl je wezenlijke bijdrage kan leveren. En dat je het verschil kan uitmaken. Maar men houdt vast van niet, ik moet de trekker zijn. Ik moet op de lijst staan als nummer 1. Mm-hmm. Ik moet... En ik en de rest mag stikken. En dan zeg ik van, dan vraag ik me af, meen je het wel met het land? Want vanuit welke positie ook, ja,
je kan een bijdrage leveren. En als die samenleving vindt dat je daar een bijdrage hebt geleverd en dat je een grotere bijdrage moet leveren, dan gaat de samenleving je dat geven. En wat ik ook zo gek vind hoor, van bepaalde hoor, niet allemaal, maar bepaalde die echt willen gaan profileren, is dat ze proberen anderen te breken om daar te komen. En dat is toch een beetje gek. Dat is jammer. Dat is rioolpolitiek. Ja, dat is gek. Ja, het is below the bell. Ik zeg van, als we doen aan politiek, dan moeten we... Politiek is niets anders dan beslissingen nemen voor mensen. Ja. Dat is gewoon de definitie van politiek. Ja, ja. Maar wat zien we? Mensen proberen rioolpolitiekvoering te doen. Proberen tangen wat onnodige en fake sani. Terwijl je daarmee niets wint. Maar NPS moet ready zijn. Ja. Want, ik bedoel, als je gaat groeien, de man naki. En dat moet je weten. En alles ook, kijk, en ook zaken die jullie verkeerd hebben gedaan, zullen ze naar boven halen. Als we zaken verkeerd hebben gedaan, staan we open. Waar nodig te corrigeren. Okay. En we staan open om te zeggen, inderdaad, daar hebben we fouten gemaakt. Ja, je moet, als je een waarachtige leider bent, ga je moeten incasseren en ga je moeten aangeven van, inderdaad, ik heb daar een fout gemaakt. Ja. En dat gaat je groter maken. Waar hebben jullie fouten gemaakt, denkt u? Op dit moment hebben we geen fouten gemaakt. Door te gaan in deze regering was geen fout? Nee. De intentie was, we wilden een bijdrage leveren aan het land en aan het volk. Dat was eigenlijk de intentie. Ja, ik bedoel, je hebt kader. Het is, als je zegt van je hebt kader en je zegt ik ga niet in die regering, dat betekent het dat je eigenlijk zegt ik hou niet van Suriname. Ja. Iemand schreef hier door 7 miljoen te nemen voor onderwijs is ook geen fout. Dus we wachten op het rapport van de minister. Ja, de minister heeft beloofd dat hij met het rapport naar buiten komt. Ja? Minister Ory. Ja, dus hij is een onderzoek gestart en daarop wachten wij. En zijn jullie al bezig je eigen problemen binnen je partij op te lossen? Want dat zegt meneer Ory dat jullie moeten doen. Ik weet niet dat ze problemen hebben, dus dat bekijkt hij vanuit. Dat ziet hij vanuit zijn bril van buiten uit. Ja, waarschijnlijk moet hij het keren. Ja, en dan gaat hij het andere tegendeel zien. Ja, dus wat dat stukje maar hoe bent u omgegaan met die uitspraak? Nou, ik heb er geen aandacht aan geschonken hoor. Want ik vraag me af, moet ik me daarmee bezighouden terwijl er grotere problemen zijn die opgelost moeten worden? Ja, ik bedoel, het probleem bij het ministerie van Onderwijs, daar moet hij in principe die problemen moet hij gaan oplossen. En NPS met rust laten. NPS met rust laten. Meneer Pleij, we gaan eruit. Wat zegt u aan Suriname? We zijn al 1 uur bezig. Goed. Zeg Suriname. Suriname. We gaan richting de verkiezingen, maar op dit moment ga ik daar niet zoveel over praten. Maar wat heel belangrijk is, is dat u alle moves moet volgen en dat u een onderscheid moet maken tussen fake news en juiste nieuws. Want dat is heel belangrijk de komende tijd. Mensen gaan met modder smeten, mensen gaan fake news lanceren en dergelijke. Het belangrijkste is dat u een goed onderscheid weet te maken en de mensen die bezig zijn met fake news goed van repliek dient. Ja, want dat gaat Suriname niet tot ontwikkeling brengen. Dat gaat Suriname juist achteruit brengen. Dus dat beroep wil ik doen op Suriname. Dat ze echt het onderscheid gaan maken tussen de twee zaken. Ja, en zeker ook de komende tijden de moves van iedereen volgen. Ja, wie een scheve schaats rijdt, kan u niet vertegenwoordigen. Kan u niet vertegenwoordigen, kan niet. Ja, gewoon niet. Ja, we moeten Suriname redden. Op dit moment is Suriname echt richting de afgrond, zo cru te zeggen. Het gaat niet goed in het land, de mensen pinaren en we moeten echt een halt toeroepen. En ik zeg niet dat wanneer de NPS straks in het machtscentrum komt, dat de NPS ervoor gaat zorg dragen dat alles direct koek en ei is. Nee, dat gaan we niet beloven. Mm-hmm. Ja, maar we gaan wel ervoor zorg dragen dat een aantal zaken anders aangepakt zullen worden en dat Surinamers toch wel veel beter uit de bus kunnen komen. Ja, dat is waar we eigenlijk naartoe willen gaan. Super. Yes? Super. De voorzitter van afdeling Paramaribo van de NPS, parlementariër, de heer Ivanino Pleij, in deze aflevering van De Nieuwe Politiek. Check ons op YouTube, want dan kunt u dus dit gesprek opnieuw bekijken. Ik ben Gerald Harderwijk. Roberto Arabskerk is de man himself. We zijn er later met de heer Ramcharan, Ashwin Ramcharan. Die is er direct over enkele minuten in de uitzending.